Deze Chevrolet 210 uit de tweede generatie is van liefhebber Patrick Schaven en is sinds 2017 weer in perfecte staat op de weg te vinden. Een Chevrolet uit 1956. Het gaat om het type 210. Een onderklasse van de Bel Air. Daaronder zat nog de 150. Dus dat is eigenlijk de middenklasse uit de jaren 50. Hij is in Atlanta gebouwd, Georgia. Helaas, de fabriek is er niet meer, maar de auto nog wel. Deze hebben we op internet gevonden. Ik had toen een Pontiac uit 1980. Die hebben we hierop ingerolen, maar toen was hij niet zoals hij nou is. Hij was helemaal zwart, met een 6-cilinder erin. Chassisnummer hebben we gecontroleerd. Hoort er een 8-cilinder in te zitten. Die hebben we erbij gezocht en toen zijn we aan de gang gegaan. Ons pap en ik samen. Helemaal van de grond af, alles uit elkaar, helemaal uit elkaar trekken. Kleinste schroefje tot de grootste bumper hebben we eraf gehad. Hij was zwart. En we zijn bij baby blauw met wit geëindigd. In 2009 kwam de Chevy bij deze liefhebbers terecht. Ook kochten ze een V8 motorblok die volledig uit elkaar gehaald werd voor een complete revisie. De Blue Flame 6 die in de auto lag werd eruit gehaald omdat er volgens het chassisnummer een V8 in hoort. Samen met zijn vader werkte Patrick 7 jaar lang in de vrije uurtjes aan deze Chevrolet. Ze baseerden hun restauratie op afbeeldingen uit de originele folder uit 1955. Ook de originele kleuren kwamen er weer op, maar met een belangrijk verschil. Ze wisselden de kleuren om, waardoor de Chevy langer lijkt. Er werd in voorbank gescoord bij München en vele andere onderdelen in Amerika. De deurpanelen werden zelf gemaakt. Het spuiten van de auto en het bekleden van het interieur werd door professionals gedaan. Maar waar komt deze passie dan vandaan? Vanaf kleins af aan met ons pap mee naar Autotron, meetings. Den Haag, Saturday Night Cruise, noem maar op. Altijd als vanaf kleins af aan, derde generatie. Onze opa deed ook veel met auto's. Dus ja, niet ver van de boom gevallen. Wat doe je er nu mee? Plezierritjes, meetings, beurzen, rock'n'roll beurzen. Dus genieten. Af en toe een trouwerij, gala. Elke mail is genieten met die auto. En de motor. Er ligt nu een V8 motor uit de Corvette in met bijbehorende kleppendeksels uit die tijd. Dit was toen de tijd een originele fabrieksoptie, waardoor je toch de pk's van een sportwagen in een familieauto had. De kracht van de V8 en het genieten, de rust. Ja, eigenlijk een complete plaatje. Het is gewoon terug in de tijd. Daar heb ik voor gezorgd, ja, met mijn eigen handen. En die van ons pap natuurlijk. Het is een tijdscapsule. Als je de muziek aanzet, dan hoor je ook alleen maar rock'n'roll. Hiermee rijden, dit is meer genieten. De kracht, de feeling. Het is eigenlijk de hele entourage, alles. Het is de auto, vrijheid, relax, de rust. Loop allemaal maar lekker naar de kloten. Het haasten is er niet meer. Het is gewoon de rust die je hebt achter het stuur. Dus wanneer de tank is volgegooid via de tankdop die verstopt zit achter het achterlicht, is het gas erop.
En een fietser van rechts meer of minder maakt dan ook niet meer uit.